Goedemiddag, het is de schoolreunie en we hebben vandaag, jawel, en meneer Metsnor. En wie zal het zijn? Oh, je ziet hem al. Kees-Jan, goedemiddag, hoe is het met je? Met mij gaat het uitstekend. Het is, alleen het weer werkt op het ogenblik niet mee, maar voor de rest gaat het prima. Ja, je ziet er, moet zeggen, voor je leeftijd helemaal netjes afgetraind. Of afgetraind, wow, een klein buikje, hè? Dat mag als je dan, als je 64. Ja, dat hebben we. Ja, we hebben een horecazaak hieronder, dus we kunnen er zo een nemen. ja, leuk dat je gekomen bent, want uiteindelijk is het voor de oud-leerlingen die jou allemaal terug willen zien. Hè? Jij wil natuurlijk hun ook terugzien en daar gaat het uiteindelijk om. Missen ze je niet na al die jaren? Ja, dat is... Kijk, ik woon in Eemnes, daar wonen ook heel veel oud-leerlingen. Dus ik spreek regelmatig nog wel veel oud-leerlingen, vooral op onze Koninginnedagen en andere festiviteiten. En dan is het toch, je hebt een bepaald contact met ze. Ja, en ik hou gewoon van met mensen omgaan en daar blijf ik houden. Ja. Even kijken, je was lichamelijk opvoeding, zoals het heette. Daar gaan we zo nog even over hebben. Of het nou SIOS was, want dat is zo vaak een probleem. SIOS, maar dan ga je me zo even uitleggen. Maar deed je nog wat meer dan behalve dat op de Leo? Nee, ik ben begonnen als gymnastiekleraar. En in de loop der tijden ontwikkel je natuurlijk wel bepaalde vaardigheden waarin je denkt, daar wil ik maar mee doorgaan. Ik heb ook geprobeerd om, maar dat was dan eigenlijk na mijn Leo-periode, toen we gefuseerd zijn met de Sint-Jan-MAVO, heb ik een jaar lang cursus gedaan voor schooldecaan te worden. Maar dat is het uiteindelijk niet geworden, omdat door samenvloeiing en lijsten en afvloeingslijsten en kwam ik niet meer daarvoor in aanmerking. En ik heb me vooral buitenschool ben ik dan bijvoorbeeld in de dorpspolitiek gegaan in Eemnes. Vertel eens, de dorpspolitiek, hoe heet het, de partij in Eemnes? Mijn partij in Eemnes, dat is partij Dorpsbelangen Eemnes. En daar heb ik voor in de gemeenteraad gezeten een aantal jaren. Ik ben daar nog steeds secretaris van en wij zorgen gewoon dat Eemnes een leefbaar dorp blijft. Ja, een hele nieuwe wijk bijgekomen. Gaat er nog meer bij komen dan ik nu zie? We weten waar nu het gemeentehuis staat. Wordt dat nog groter of gaan we de andere kant op? Komt er nog meer woningen bij in MS? Aan de kant waar ik woon gelukkig niet. Daar geeft het bestemmingsplan aan dat ik nog minstens 15 jaar mag genieten van mijn vrije uitzicht over de polder. Maar aan de andere kant, aan de zuidkant, gaan ze doorbouwen richting de A1. En dat wordt langzamerhand volgebouwd. Dat is door de provincie aangewezen als bouwlocatie. En ja, dat gaat gebeuren. Dus de mensen die aan die kant wonen, die hebben helaas wat minder mooie uitzichten dan dat ik op dit moment heb. Nou, zo zijn we ook met een stukje politiek, hè? Toch? Politiek onderwijs zit allemaal dicht bij elkaar. Wat doe je op het ogenblik aan sport? Je bent nu, was het nou 63 of 64? Hè? Wat doe je aan sport? Ik heb altijd nog enthousiast hard gelopen en gefietst en geschaatst. Maar ik heb onder andere de Elfstedentocht geschaatst. Dus wat dat betreft. 86? In 85. Die waren toen achter elkaar, hè? Ja, die waren achter elkaar. Ja. En ik wilde altijd nog een keer een marathon lopen. Dus daar heb ik wel voor getraind. Maar helaas, mijn knie en mijn heup geven daar gewoon geen gelegenheid meer toe. En als ik het zou doen, dan denk ik dat ik hem daar heel veel last van zou overhouden. Dus ik heb toen de tijd een zeilboot gekocht. En ik ben enthousiast gaan zeilen. En dat doe ik, als het even kan, nog elke dag. Oké, okay. Met een tweemaster? Nee, hè? Het was eerst een tweemaster. Maar mijn vrouw vond het niet zo leuk meer om mee te gaan. Dus heb ik gewoon een kleinere boot gekocht. Ik lig nu ook bij ons in de Eemnesse Sluis. En daar heb je aan een klein bootje genoeg. Maar dat is ontzettend ontspannend. Daarnaast ben ik oppasopa voor mijn kleinkinderen. Mijn jongste dochter heeft een drieling, drie meiden. En mijn oudste dochter heeft twee jongens. En daar ben ik ook heel druk mee bezig.
Ja, dus je was gek op je kleinkinderen, zag ik net. Want ik had even gespiekt stiekem in je dossier bij de Facebook. Dus je bent gek op je kleinkinderen. Ja, dat is het mooiste wat er is. Ja. Dat is echt, als je een keer laat naar bed bent geweest en je moet de volgende dag oppassen, dan doe ik het nog steeds met een glimlach. Want die kinderen zijn zo heerlijk. En, ja, prachtig. Ja, ik zie je ook helemaal stralen als je erover hebt. Ja, toch? Je bent nu 9 jaar gepensioneerd, hè? Ja, bijna 10 jaar. Volgend jaar mei dan word ik 65 en dan ga ik echt met pensioen. Maar ik heb dus de afgelopen 9 jaar genoten van mijn vrijheid, zoals dat. Kun je ook zeggen welke dag in mei? Dan kunnen alle leerlingen eventjes een bezoekje doen bij je thuis. We weten ongeveer waar je woont. Dus volgend jaar mei ergens staat de halve Leo op de stoep bij. Nou, ze zijn allemaal welkom, maar ik zeg niet welke dag. Ik kan zitten en zeggen van je moet dat en dat doen. Dus de leerlingen mis je niet? Mis je ook niet de ettertjes van de... Er staan nog een paar van die mannetjes hierbij dat je denkt van... Nou, dat waren nou... Ik kan me er een paar zo voorstellen, maar misschien heb je er een paar. Tijmen of zo? Nee, Tijmen niet. Tijmen is een hele grote vriend van me. Dat... Nee, Tijmen die... laat ik eerst even over die ettertjes beginnen. Er bestaan geen ettertjes. Nee. Er zijn gewoon... er zijn af en toe leerlingen die hebben een uitdaging nodig. En ik kon het gelukkig in het vak lichamelijke voeding kan je heel veel kwijt. Ook als je wel eens wat van de ettertjes had. Dan legde ik gewoon een paar matten neer in de gymzaal. En zei, kom maar. En dan gaan we even kijken. En meestal kon ik dat nog wel winnen. En dan was het weer even rustig. Ja. Praten is voor sommigen heel... die wilden gewoon toch meer even laten zien van zo ben ik. En dat kon altijd wel. Ja. Heb je nog contact met je oude leraar? We hadden het net over Arthur de Crooy, hè? Uit Baar. De Crooy. Want die moet ook zorgen dat die gaat komen. Ja. Heb je nog contact met de mannen? Nou, weinig. Ik heb toch omdat je geswitcht bent naar dat militaire leven. In het begin zag je nog wel veel collega's en kwam je nog wel op school. Maar dat verwaterde op een gegeven moment ook wel. En ja, ik ben laatst nog Jeanette Rubbons tegengekomen. Die kwamen net terug van een fietstocht naar Santiago de Compostela. Dat is een heel mooi eind. Die hadden 4.500 kilometer gefietst. En ik heb er ook meteen verteld dat 4 oktober de reunie was. Dus zij zou daar ook op reageren. Maar voor de rest, ja, Paul van der Beek, die heb ik nog wel eens gezien. Gerard Datema, die... Die komt morgen. Die komt morgen. Die... Die zie ik veel in MS in de polder fotograferen en luchtstuiven en dat soort dingen meer. En voor de rest zie je eigenlijk weinig. Maar heb je nog namen dat je denkt van nou die moet je eigenlijk wel bij hebben de 4 oktober? Nou, ik heb van de week ook naar die interviews gekeken die al genomen zijn. En inderdaad, Arthur Crooy, die moet je zeker proberen bij te halen. Nou, René Bouin, daar hebben we het al over gehad. Nou, Paul van der Beek, die... zit vaak in Nieuw-Zeeland. Daar heeft hij een tweede huis. Dus ik weet niet of hij hier aanwezig is. En ja, dus er zijn er eigenlijk zoveel. Maar ik denk als je via de een kom je bij de ander. En dat komt wel goed. Maar ook, we hadden het net even over conciërges. En dan zou het leuk zijn als bijvoorbeeld Herman Miedema of Rini. En Rini, ik weet zijn achternaam, die ben ik kwijt. Van der Lee, nee toch? Nee, was niet van der Lee. Die kwam wel uit Laren, geloof ik. Ja, ik ken Rini. Maar, Herman van Wijngaarden, dat waren onze conciërges. En die weten natuurlijk zoveel van de leerlingen. Want ja, die maakten ze in allerlei omstandigheden mee. Nou, bij deze, dus iedereen die het gehoord heeft, gaan we kijken of we ze kunnen vinden natuurlijk. En, we hebben de namen, dus we gaan met elkaar kijken. Wat vond je nou eigenlijk van de Leo in het algemeen? Zeg het even in het kort. Nou, ik heb het was een prima school. En ontzettend veel aandacht voor de leerling, gewoon voor de persoon. Kijk, leren, oké, als je dat kon, dan was dat prima. Maar heel veel hadden toch wat problemen op school en snel afgeleid en dat soort zaken. En dan was het toch,
je had zelf altijd als klassementor een bepaalde groep leerlingen onder je hoede. Maar er was altijd een moment om te praten met elkaar. Voor schooltijd, in de pauzes, na schooltijd of thuis of wat dan ook. Gewoon individuele hulp om de meisjes en de jongens gewoon weer het plezier in school te laten krijgen. En dat ze zich gelijkwaardig voelen aan anderen. Want vaak merk je toch wel dat er bij een aantal wat minderwaardigheidscomplexen naar boven kwamen en durven niet en wat. En natuurlijk de bravoerschoppers. Nou, en dat moest je allemaal proberen bij elkaar te krijgen. En iedere docent die daar op school zat, die heeft daar gewoon een steentje aan bijgedragen. En dat was ontzettend goed. Ja, dat is natuurlijk het belangrijkste, denk ik, voor een leraar. Hè? Om daar heel goed mee om te gaan, denk ik. Dat moet je echt aanvoelen. Hè? Ja, je kan puur. En dat gebeurt natuurlijk vaak op VWO en hoger onderwijs. Hè? Dan staan ze echt te doseren. En ja, kan je het niet volgen, dan donder je maar op. En anders dan zoek je het maar uit. Maar bij ons op school, dan kreeg je echt bijles. Noem allerlei zaken maar op om die leerling maar erbij te blijven betrekken en hem in het spoor te houden. En ik denk dat we in die jaren, dat we daar gewoon ontzettend goed in geslaagd. En ja, Hans van Deuren, die hier ook op gaat, dat was natuurlijk helemaal een kei. En die is zo creatief. En die kon dingen bedenken en van het een komt aan de andere, want je stimuleert elkaar op die manier. En we gingen op werkweek, allerlei zaken werden georganiseerd voor de mannen en de vrouwen. En je merkte ook dat dan de creativiteit uit de leerlingen kwam. Leerlingen waarvan je zegt van nou, dat is een stille, maar die bloeide op in zo'n omgeving. En dat was echt, dat denk ik nog steeds met ontzettend veel plezier aan terug. Mooi. Hebben we eigenlijk op de Leo een heel groot sporttalent gehad, dat jij weet, in al die jaren? Een heel groot sporttalent. Volgens mij hebben wij niet een echt groot sporter voortgebracht. Nee, dat durf ik niet. Nee. Nee, ik heb. Het is goed dat je dat vraagt. Ja, ik denk, brengt toch altijd wel wat voort uit zo'n school. Maar nee, helemaal niemand eigenlijk. Die bekende sporter of wat dan ook. Nee. Ik zou zeggen van. Nee. Dan nog een vraag over. Wat is je favoriete tv-programma? Mijn favoriete tv-programma? Gaan we persoonlijk worden. Hallo. Ik kijk eigenlijk heel weinig tv. Ik volg het nieuws. En we hebben een abonnement op Filmnet. En als het voorkomt, dan kijk ik een film op Filmnet. Want die gewone films met alle reclame ertussendoor, dat vind ik niks. En voor de rest ben ik lekker bezig met zeilen, met mijn kleinkinderen en genieten van mijn vrije tijd. Ja, mooi. Heb je nog wensen? Als je zegt, wat wil je nog graag doen in het verdere leven? Dat je denkt, dat wil ik nog een keer graag doen. Ook op de fiets naar Compostela of gaan we verder? Afrika? Nee. Die ambities die heb ik niet meer. Nee hoor, ik hoop gewoon dat we met z'n allen gezond blijven en dat we heel oud kunnen worden en dat ik nog kan gaan genieten van wat mijn kleinkinderen gaan doen. Dat lijkt me, als ik dat mag meemaken, hè, dat ik nog 80 word of zo en ik zie ze op hun brommertjes of misschien nou wel auto's, ik weet niet hoe dat in die tijd gaat. Maar dat wil ik wel graag doen. En ja, er staat op ons lijstje natuurlijk nog wel veel verre reizen. Verre. Om gewoon toch wel wat meer te zien dan normaal. Oké, Jan, hartelijk dank dat je hier voor ons tijd maakte. En de leerlingen hebben hem in een levende lijf hier mogen zien. En we hopen je graag op 4 oktober hier weer te zien. Bij ons, bij de Leonie. Leonie wou ik zeggen, bij de Leo. Leonie, dat krijgen we nou allemaal. Leo, Reonie hier te zien in Bussum. Dus kun je misschien weer nog wat zeggen tegen de oud-leerlingen? Ja, ik hoop dat jullie al die interviews met die oud-docenten van jullie goed gevolgd hebben. En wij willen jullie ontzettend graag zien. Kijk, dat jullie ons willen zien is een ander verhaal. Maar wij willen jullie graag zien. Dus komen. Nou, mooie afsluiting is niet. Tot de 4 oktober.